exclusieve showcases, muziekworkshops, ademhalingslessen en leren hoe je gitaar te onderhouden. Testsignaal is een kleinschalig muziekeducatief festival die een jonge doelgroep op het oog heeft. Testsignaal is een muziekeducatief festival georganiseerd door de jeugddienst van de Tessenderlo in samenwerking met Cultureel Centrum Het Loo en jeugdhuis Teslo. Wij hebben overdag een getal van workshops, infosessies, speciaal voor muzikanten en mensen die geïnteresseerd zijn erin. En s'avonds optredens en nog een afterparty. Dit jaar is de eerste keer dat we testsignaal organiseren, dus het is een beetje nieuw en een beetje kijken wat het wordt. En we zien wel, als het een succes is, dan gaan we zeker verder. Is het ofwel een nieuwe gitaar kopen ofwel een nieuwe halsband vinden? De workshop gitaaronderhoud wordt gegeven door Stijn Kenes, die zelf een atelier heeft in Antwerpen en dus echt wel een kenner is. En daarin wordt eigenlijk duidelijk uitgelegd hoe je best de gitaar eigenlijk simpelweg onderhoudt, hoe je best de snaren vervangt. Simpele instellingen die je zelf kan doen, dat legt eigenlijk allemaal heel simpel uit. Testsignaal koos voor Lily Grace als headliner van het festival. De zusjes Bogaerts gaven een masterclass songwriting en deelden zo hun kennis met de jeugd. Bovendien repeteert de jongste van de twee, Dine, momenteel volop met haar nieuwe band Stin. Stin is eigenlijk een nieuw project van mij, een nieuw elektronisch project. En Stin staat eigenlijk, is eigenlijk een Tsjechisch woord voor schaduw. En ik wil eigenlijk met Stin mijn verleden eigenlijk een beetje terug opborrelen eigenlijk. Ik wil eigenlijk zeggen met Stin dat je verleden je eigenlijk altijd blijft achtervolgen. En daar gaan mijn songs ook over. Mijn songs gaan over een verleden eigenlijk van mij. We hebben denk ik wel een uniek karakter, omdat er bestaan al wel tal van organisaties die eigenlijk iets gelijkaardigs doen, maar eerder op nationaal niveau en internationaal niveau. En op lokaal niveau denken we dat dit best wel nodig is, omdat heel veel mensen die stap naar dat nationale grotere evenementen niet zo snel zetten. Misschien die drempel iets te hoog is en wij willen die drempel verlagen. En daarom de mensen dus dit aanbieden, mensen naar hier lokken.